De vernijde milieustritten onder Koilane tussen Namwat en Dokkum is officieel iepene. Wethouders Wiersma van Dantemadiel en Jouta van Noord-Est-Friesland verzorgen met de postcode intoetspeel de officiële iepeningshandeling. We moesten even op papier cijfertjes drukken, de pascode maar 10 toetsen. En dan kun je onjaan als restafval haast of gescheiden afval. Nou ja, als geen restafval, dan hoeft ik niks te betalen en dan gaat de BM iepen. Maar het moest even wennen met die tiptoetsjes. Het is toch even wat oors als normaal. Dus daarom duurt het even wat langer. Maar het is slagen, we zijn er terug in de kam. Eenmaal op een milieustritten valt voor ten dadelijk op dat alles volle oesjochtelijker worden is dan hoe het wie. Dat is een van de wensken van het personeel, want de milieustritten wie ik al 24 jaar oud. Toen hingen we zeg maar de 24.000 bezoekers. Inmiddels hebben we er krap om 60.000 per jaar. En we zijn net een minuut langer iepen. Dus ja, dat jouwt wel aan dat je volle meer gebeurt qua bezoekers. En dan is het ook nog eens een keer zo. In een van de jaren binnen er toch verschillende stromen bijkwamen. Die we nog ook apart houden maat. Ja, en dan ga je op een gegeven moment rond te kwaad. En dan maak je wel eens wat. Er is nog meer ruimte en de vrachtwijnen die de afvalcontainers ophellen, kruisen net meer met de beziekers die het afval brengen. Je loekt daar in mei naar op en als dit uiteindelijk het resultaat heeft van is, daar ben we hartstikke blij mee. En was het inderdaad zei, het is veilig, het is uitzichtelijk, het is heel toegankelijk voor de burgers. Dus mooi gezamenlijk project. En van mensen die contant betalen willen, dat is ook maar de komst van de postcode intoetspeel nog heel niet mogelijk.